Dit is toch nou doodzonde? Mm-hmm. Dat is toch hartstikke jammer. Want zo had het eruit moeten zien. Een walhalla voor bijen en andere insecten. Maar zo ziet de slootkant achter de Torbekkelaan in Heemstede er nu uit. Al het zaaien van de bewoners op de landelijke zaaidag is voor niets geweest. Dat was 22 april, ben ik hier dus aan het zaaien geweest. En met mij heel veel mensen in Heemstede. Was er al wat omhoog gekomen? Ja, ik zag verschillende plantjes al gaan groeien. Maar ja, daar is nu dus een eind aan gemaakt. Wat is de reden dat er nu gemaaid is op dit moment? Als het in het najaar gebeurt, als alle bloemen hebben gebloeid en dus de insecten van voedsel hebben voorzien en zijn uitgebloeid en zaad hebben gezet, dan als er dan gemaaid wordt, dan kan dat prima natuurlijk. Maar ja, op het moment dat plantjes op gaan komen, je maait ze plat, dan blijft er niks meer over. En het is niet de eerste keer dat de grasmaaier genadeloos zijn werk heeft gedaan. Tot grote schaamte van de gemeente, die juist bijvriendelijk wil zijn. Dat was niet de bedoeling. Nee. Zeker niet gezien de inzet van een hoop bewoners hier om het anders te krijgen dan we een aantal jaar geleden hadden. We hebben ruiggras en we hebben bloemenberm. En ruiggras gaat in een soort planningscyclus mee. En bloemenberm gaat gewoon op afroep, zeg maar, afhankelijk van de beplanting die erin staat, de kleur, de bloemen. Het gaat veel later in het jaar. En deze is waarschijnlijk nog overgebleven van daarvoor. En zit in het ruiggras maaibestek. Ja. En dat is heel vervelend. Ik kan het niet anders zeggen. Het zal de gemeente niet een derde keer gebeuren. Dus volgend jaar ziet het er toch echt zo uit. Hopen ze.